Personeel van de rjochtbank in Ljouwert wordt inljochte oer de verhuizing naar Grains. Die moet binnen 6 jaar dien wezen. Ik personeel van de rjochtbank Assen gaat naar Grains. Reden van de verhuizing ben bezuinigings. Het Iepenbeer ministerie is jeder al naar Grains gaan. Rjochtzittings blijven wol in Ljouwert. Een tredde part van de 100 plande vaststellings van de Drachtster Schouwborg de Lawaai is verpleegd naar andere locaties of oorzaak. Dat is het geval van de problemen met de verbouwing. De Lawaai had het contract met bouwbedrijf van Norel op zijn, omdat ze geen goed werklever hebben zonen. Eind weken komt er meer duidelijkheid over. Er wordt vanmorgen asield op het oude de Tjerkhof in Ljouwert. Op het plein staat een groot bassin met water uit de Ljouwert te graven. In het bassin kunnen Ben het zielen leren in een optimist, maar namen van bekende zielers. Marit Bouwmeester begint dadelijk aan de medal race als leider van het klassement op het WK in Santander in Spanje. In haar lezer radiaal waart de Wattenster juist de 12e, maar joer tellen de punten dubbel en kiezen voor de tweede keer wereldkampioen worden. Drie jonkjes uit Snits, Axel Zwanenburg en de tweeling Thomas en Daniel de Vries, spelen in de nieuwe Nederlandse film Dorsvloer vol confetti, naar het boek van Franka Treur. Het verhaal gaat over een famke dat opgroeit in een streng gereformeerd gezin in Zeeland. Van joertocht draait de film in de bioscoop. Het kwol het vannacht maar een beetje aan. Het wordt zo'n 15 graden en het is heel bewolkt. Morgen nog hield iets zinnen, een zwakke eerste wind en het zal om de 22 graden wezen.